Mijn naam is Anna de Boer. Ik ben 59 jaar oud en woon alleen in mijn kleine huis in Amsterdam. Mijn man is 8 jaar geleden overleden. Sindsdien woon ik hier alleen. Ik heb maar 1 zoon. Hij heet Daniel. Daniel vertrok vele jaren geleden naar Canada. Hij zei dat het een grote kans was. Een nieuw begin. Een beter leven. Ik was trots op hem. Maar ik was ook erg verdrietig. Ik glimlachte toen ik afscheid van hem nam. Maar toen de deur achter hem dichtviel, bleef ik lang staan. Ik keek in de lege gang. Het voelde alsof alles ineens zwaar was geworden. Nu woont Daniel in Canada. Hij woont daar met zijn vrouw, Sarah en 2 kinderen. Ik ken de kinderen alleen van foto's. Op de foto's lachen ze. Ze houden speelgoed in hun handen. Soms staan ze in de sneeuw. Soms voor een groot huis. Ik bekijk de foto's en probeer me hun stemmen voor te stellen. Soms praat ik zachtjes tegen de foto's. Dan zeg ik: jullie zijn groot geworden. Ik weet dat ze me niet kunnen horen. Ik weet ook dat ze me niet kennen. Voor hen ben ik slechts een vreemde vrouw. Daniel heeft een goed leven. Hij heeft een groot huis en een goede baan. Hij zegt dat hij gelukkig is. En ik wil hem geloven. Een moeder wil altijd geloven dat haar kind het goed heeft. Maar terwijl hij daar woont, woon ik hier alleen. Elke dag is bijna hetzelfde. Het voelt alsof de tijd steeds in een cirkel draait. Ik word vroeg wakker, vaak nog voor de zon. Soms blijf ik even in bed liggen. Ik luister heel goed. Misschien een geluid, een stap, een sleutel in de deur. Iets dat me laat merken dat ik niet alleen ben. Maar ik hoor alleen het tikken van de klok. Of auto's buiten op straat. Dan sta ik op. Ik trek mijn badjas aan en loop naar de keuken. Ik kook water en maak thee voor mezelf. Dat doe ik elke dag. Daarna maak ik het huis schoon. Ik neem stof af. Ik veeg de vloer. Ik schuif spullen heen en weer. Ik weet dat niemand komt om me te zien. Maar als ik niet schoonmaak, heb ik te veel tijd om te denken. En dat is gevaarlijk. Te veel denken maakt verdrietig. Het kan je 's nachts wakker houden. Of je ineens laten huilen. Daarom houd ik mezelf bezig. Ik kook voor mezelf. Meestal simpele dingen. Soms dek ik de tafel netjes, alsof er iemand met me eet. Dan merk ik het en moet even lachen. Maar het lachen klinkt anders in een lege kamer. 'S Avonds zit ik vaak in de woonkamer. De televisie staat aan. Niet omdat ik echt kijk, maar omdat ik stemmen wil horen. Stemmen vullen de ruimte, ook al zijn ze niet voor mij. Niemand komt mij bezoeken. Vroeger zei de buren soms even hallo, maar na verloop van tijd word je onzichtbaar. Iedereen heeft zijn eigen leven, zijn eigen zorgen. Op een dag vraagt niemand meer of je er nog bent. Daniel belt me niet vaak. Als de telefoon gaat, klopt mijn hart elke keer sneller. Mijn handen worden warm. Soms is het alleen reclame. Of een verkeerd nummer. Dan blijf ik even staan. Het voelt alsof iemand me duwt. Soms is het Daniel. Dan hoor ik zijn stem. Voor een paar minuten voelt alles lichter. Hij vraagt hoe het met me gaat. Ik zeg altijd: goed, jongen, alles goed. Ik lieg niet helemaal. Maar ik vertel ook niet de hele waarheid. Ik vertel hem niet hoe lang de avonden zijn. Ik vertel hem niet dat ik soms zijn oude jas uit de kast pak. Gewoon om iets van hem te voelen. Hij heeft zijn eigen leven. Ik wil hem niet belasten. Soms stuurt hij me geld. Ik heb het niet echt nodig. Maar het is een teken. Een teken dat hij me niet helemaal vergeten is. Soms zegt hij: Mam, ik kom snel. Elke keer als hij dat zegt,
wordt het warm in mij. Ik stel me voor hoe hij voor de deur staat. Hoe ik thee voor hem zet, hoe we samen lachen. Maar hij komt nooit. En elke keer dat weken voorbij gaan, wordt dat licht in mij iets zwakker. Toch wacht ik op hem. Ik houd heel veel van hem. Hij is mijn zoon. Ook als hij niet belt. Ook als hij belooft en niet komt. Hij blijft mijn Daniel. Ik bewaar zijn oude foto's in mijn kamer, in een lade. Ik trek die langzaam open, alsof er iets breekbaars in ligt. Ik bekijk de foto's elke dag. Op één is hij ongeveer 5 jaar oud. Zijn knieën zijn vies en zijn lach is groot. Op een andere draagt hij een pak. Het is zijn diploma-uitreiking. Hij ziet er trots uit. En dan is er een foto van zijn eerste dag in Canada. Die stuurde hij mij toen. Op elke foto zie ik de jongen die ik heb grootgebracht. Soms vraag ik me af waar hij gebleven is. Ik vraag me af wanneer de jongen die mijn hand vasthield een man werd die zo zelden belt. En soms hoor ik in mijn hoofd zijn oude stem. Mam, ik ben zo terug. Vroeger kwam hij altijd terug. Vandaag wacht ik en de deur blijft stil. Op een dag, op een middag die eerst heel gewoon was, klopte iemand op mijn deur. Het kloppen was duidelijk en stevig. Het was niet snel en niet aarzelend. Even dacht ik dat ik het me had ingebeeld. Bezoek kwam maar zelden. Mijn hart sloeg eerst langzaam en daarna steeds sneller. Ik bleef midden in de woonkamer staan en luisterde aandachtig. Toen klopte het nog een keer. Mijn adem werd oppervlakkig. Ik liep langzaam naar de deur. Ik was bang dat het moment zou verdwijnen als ik te snel bewoog. Toen ik de deur opende, stond hij voor me. Daniel. Een kort moment kon ik niets zeggen. Ik keek hem alleen maar aan. In zijn gezicht zocht ik de jongen van vroeger. Tegelijk zag ik de man die hij nu was. Hij glimlachte. Het was de glimlach die ik zo goed kende. Hij zei mijn naam, alsof hij nooit weg was geweest. Ik fluisterde. Daniel, ben je echt gekomen? Mijn stem trilde, ook al wilde ik kalm blijven. Hij knikte en deed een stap naar me toe. Op dat moment kon ik me niet meer inhouden. Ik omhelsde hem stevig, veel steviger dan ik had gepland. Mijn ogen vulden zich met tranen. Zijn geur was anders dan vroeger, maar hij was toch mijn zoon. Hij zag er goed uit. Hij leek zelfverzekerd. Hij leek gelukkig. Een deel van mij was heel trots op hem. Ik liet hem binnen en sloot de deur achter hem. Op dat moment wist ik dat deze dag anders zou zijn. In de keuken zette ik thee. Mijn handen trilden een beetje toen ik de kopjes uit de kast pakte. Daniel ging aan de tafel zitten. Hij keek om zich heen. Het was alsof hij zich herinnerde en tegelijk vergeleek. We zaten tegenover elkaar. Een moment zeiden we niets. Toen vroeg ik naar Sarah. Ik vroeg naar de kinderen. Mijn vragen kwamen snel. Bijna te snel. Ik wilde de vele jaren zonder hem inhalen. Hij antwoordde rustig. Hij zei dat het goed met hen ging. De kinderen groeiden. Sarah werkte veel. Ik luisterde naar elk woord. Zijn woorden waren heel belangrijk voor mij. Ik wilde alles onthouden. Ik wilde deel zijn van zijn leven. Al was het maar voor dit moment. Toen vroeg ik hem waarom hij gekomen was. Terwijl ik die vraag stelde, voelde ik een kleine angst in mijn borst. Ik was bang voor zijn antwoord. Ik was bang dat dit mooie moment zou eindigen. Daniel keek me lang aan. Toen zei hij dat hij me had gemist. Hij zei dat hij zich zorgen om me maakte. Ik woon hier alleen. Zijn stem was rustig. Ze klonk verstandig. Ze klonk bijna liefdevol. Ik wilde hem geloven. Hij zei dat ik ouder werd.
Hij zei dat het niet veilig was om alleen in dit oude huis te wonen. Zijn woorden deden pijn. Niet omdat ze onwaar waren, maar omdat ze misschien waar waren. Hij sprak over Canada. Hij sprak over een nieuw leven. Hij zei dat ik daar gelukkig zou zijn. Ik zou mijn eigen kamer hebben. Ik zou de kinderen elke dag kunnen zien. Terwijl hij sprak, zag ik beelden in mijn hoofd. Sneeuw, gelach, een tafel vol mensen. Maar ik zag ook mijn huis. De muren, de kamers. Ze kenden mijn hele leven. Ik zei langzaam tegen hem dat dit mijn thuis was. Ik zei dat ik hier geboren ben, dat ik hier getrouwd ben, dat zijn vader hier heeft geleefd en hier is gestorven. Mijn stem was zacht maar vast. Ik hoopte dat Daniel me zou begrijpen. Daniel keek ernstig, bijna streng. Hij zei dat het huis erg oud was. Het was niet goed voor mij. In Canada zou ik alles hebben wat ik nodig heb. Toen zei hij dat ook Sarah wilde dat ik kwam. Toen hij dat zei, voelde ik iets in mij zacht worden. Misschien was het vermoeidheid. Misschien was het verlangen. Misschien was het alleen de hoop om niet meer alleen te zijn. Ik keek naar mijn zoon. Ik had hem zo lang gemist. Ik dacht dat dit misschien mijn laatste kans in het leven was. Ik zocht liefde in zijn ogen. En voor een kort moment dacht ik die te zien. Die nacht kon ik bijna niet slapen. Nadat Daniel naar de logeerkamer was gegaan, bleef ik nog lang in de woonkamer zitten. Het licht was zwak. De schaduwen op de muren leken langer dan anders. Ik hoorde elk geluid in het huis. Het zachte kraken van het hout, het zoemen van de koelkast. Ik vroeg me af hoeveel nachten ik hier zo al zat. Daniels woorden gingen niet uit mijn hoofd. Canada, nieuw leven, veiligheid, familie. Ik herhaalde deze woorden steeds in mijn hoofd. Ze voelden als vreemde woorden. Tegelijk dacht ik aan mijn huis. Ik zag mezelf als jonge vrouw. Ik liep voor het eerst door die deur. Mijn man hield mijn hand. Ik dacht aan ons lachen. Aan kleine ruzies. Aan avonden op de bank. We waren moe maar gelukkig. Ik dacht aan Daniels kinderkamer. Aan de tekeningen op de muren. Aan zijn kleine schoenen in de gang. Dit alles was hier gebeurd. Hoe kon ik dat zomaar achterlaten? Ik vroeg me af of Daniel dat begreep. Of zag hij alleen wat nu was? Een oude vrouw in een oud huis. Ik vroeg me ook af of hij me echt wilde meenemen. Of dacht hij alleen dat het juist was? Steeds weer vroeg ik mezelf: wat moet ik doen? Ik wilde niet weggaan. Maar Daniel was mijn enige zoon. Deze twee gedachten stonden tegenover elkaar. Ik vond geen weg ertussen. Op een gegeven moment viel ik in slaap. Ik was moe van het vele denken. Ik droomde van Daniel als kleine jongen. Hij hield mijn hand vast. Hij vroeg of ik meeging. De volgende ochtend werd ik vroeg wakker. De zon scheen door het raam. Even wist ik niet waar ik was. Toen hoorde ik stappen in de keuken. Daniel was al wakker. We ontbeten samen. De sfeer was rustig, bijna koel. Daniel vertelde hoe handig alles zou zijn als ik bij hem woonde. Toen zei hij dat we het huis moesten verkopen. Hij zei het direct, zonder aarzelen. Hij zei dat ik het huis niet meer nodig had. Ik zou bij hen wonen. Ik kon het geld gebruiken voor mijn nieuwe leven. Ik keek hem aan. Ik probeerde meer te horen dan alleen verstand. Hij glimlachte. Zijn glimlach was warm. Hij was bijna overtuigend. In mij vochten twee stemmen. De ene zei dat het fout was. Ze zei dat ik voorzichtig moest zijn. Je kunt een heel leven niet zomaar verkopen. De andere stem zei: dat is je zoon. Hij bedoelt het goed. Je moet hem vertrouwen.
Ik dacht aan hoe vaak ik alleen was. Hoe vaak ik op zijn telefoontje had gewacht. Ik dacht aan hoe fijn het zou zijn om 's morgens kinderstemmen te horen. Misschien hield hij echt van mij. Misschien was dit zijn manier om voor me te zorgen. Dus zei ik ja. Het woord was zacht, maar het voelde heel definitief. Daarna voelde ik opluchting, maar ook angst. We praten over wat er moest gebeuren. Daniel nam veel over. Hij belde, hij regelde, hij besliste. Ik liet het toe. Ik was bijna dankbaar dat ik niet alles alleen hoefde te doen. Toen het huis verkocht was, voelde het niet echt. Ik keek naar de lege kamers. Ik zei tegen mezelf dat ik snel terug zou komen, maar ik wist dat dat niet waar was. Daniel nam het geld. Ik zei tegen mezelf dat het goed is. Het is voor ons gezamenlijke leven. Ik pakte mijn tas langzaam. Ik nam alleen het belangrijkste mee. Foto's, kleding, kleine dingen die mij veiligheid gaven. Toen we het huis verlieten, draaide ik me nog 1 keer om. Ik zei niets. Maar in mij nam ik afscheid van alles wat ik ooit was. De ochtend van ons vertrek was koel. De lucht voelde zwaar. Het was alsof ze al mijn gedachten droeg. Ik stond vroeg op. Daniel sliep nog. Ik liep langzaam door het huis. Ik wilde alles nog 1 keer zien. Elke kamer voelde anders. Het was alsof de muren vroegen waarom ik wegga. In de keuken bleef ik staan. Ik legde mijn hand op de tafel. We hadden hier zo vaak gezeten. Ik zag mijn man voor me. Hij zat aan tafel en las de krant. Ik hoorde Daniels stem uit de kinderkamer. Ik zei tegen mezelf dat herinneringen meegaan. Ik zei dat ze niet in muren blijven. Maar mijn hart geloofde dat niet helemaal. Toen kwam Daniel. Hij droeg mijn tas. Hij zei dat we moesten gaan. We hebben genoeg tijd nodig. Ik knikte en volgde hem naar buiten. De deur viel achter ons dicht. Het geluid deed pijn. Het klonk definitief. De rit naar Schiphol was rustig. Daniel keek vaak op zijn telefoon. Hij stuurde berichten. Ik keek uit het raam. Amsterdam gleed aan mij voorbij. Straten die ik kende. Plekken waar ik vroeger boodschappen deed. Mensen gingen naar hun werk. Ze leefden hun gewone dag. Ik vroeg me af of ze wisten dat ik mijn stad verliet. Misschien voor altijd. In de auto praatte Daniel over Canada. Hij zei dat alles daar goed geregeld was. Hij zei dat het daar mooi was. Ik luisterde en knikte. Maar mijn gedachten gingen steeds terug naar mijn huis. Toen we bij de luchthaven kwamen, was het erg luid. Mensen liepen heen en weer. Veel stemmen klonken door elkaar. Omroepen echoden door de hal. Ik bleef dicht bij Daniel. Ik was bang hem kwijt te raken als ik hem losliet. Hij liep snel. Hij wist precies waar hij moest zijn. Ik probeerde zijn pas bij te houden, maar mijn benen voelden zwaar. Daniel draaide zich naar mij om. Hij zei dat ik moest gaan zitten en wachten. Hij zou een rolstoel halen. De weg was te lang voor mij. Zijn stem klonk vast, maar ook zorgzaam. Ik wilde niet tegenspreken. Ik ging op een stoel zitten, dicht bij de grote deuren. Ik keek hem na terwijl hij wegliep. Hij zei dat hij over 5 minuten terug zou zijn. Ik zei oké. Ik glimlachte. Ik wilde hem laten zien dat ik hem vertrouwde. Terwijl ik daar zat, keek ik naar de mensen die voorbij liepen. Gezinnen. Stellen. Mensen alleen met hun koffers. Sommigen lachten. Sommigen zagen moe uit. 10 minuten gingen voorbij. Daniel kwam niet terug. Ik zei tegen mezelf dat er veel mensen waren. Misschien moest hij wachten. Ik bleef kalm. Nog meer tijd ging voorbij. Mijn blik ging steeds naar de deur waar hij was verdwenen. 30 minuten waren voorbij.
Mijn hart sloeg sneller. Ik voelde onrust, maar ik wilde dat niet voelen. Ik bekeek elk gezicht. Ik zocht naar Daniel, maar hij was er niet. Ik zei tegen mezelf, hij is mijn zoon. Hij zou me hier niet laten. 45 minuten waren voorbij. Ik zat nog steeds op de stoel. Mijn handen waren strak in elkaar gevouwen. De geluiden om mij heen werden harder. Of misschien hoorde ik ze alleen sterker. Ik voelde me plots heel klein in deze grote hal. Een uur ging voorbij. Mijn hart bonkte zo sterk dat ik het in mijn oren hoorde. Ik was bang. Maar ik hield één gedachte vast. Daniel komt terug. Ik kon niets anders voorstellen. Ik zat nog steeds op de stoel. Het voelde alsof ik niet meer kon bewegen. Mijn benen voelden zwaar. Mijn handen lagen stil op mijn schoot. Om mij heen ging alles verder. Mensen kwamen en gingen. Koffers rolden over de vloer. Steeds weer hoorde ik omroepen. Maar de woorden bereikten mij niet goed. Mijn blik ging steeds naar de grote deur. Door die deur was Daniel gegaan. Elke keer dat ze openging, hield ik mijn adem in. Elke keer hoopte ik hem te zien. Zijn gezicht, zijn lach, zijn hand die naar mij zwaait. Maar telkens was het een vreemde. Ik herhaalde steeds dat ik kalm moest blijven. Daniel had gezegd dat hij terugkomt. Hij is mijn zoon. Een zoon doet zoiets niet. Die gedachten hielpen mij. Ze hielden me heel. Maar hoe langer ik wachtte, hoe zwakker ze werden. Na een tijd keek ik beter rond. Ik zag een moeder met een kleine jongen. De jongen trok aan haar jas. Ik zag een ouder echtpaar. Ze spraken zacht met elkaar. Ik vroeg me af of zij ook bang waren. Of zij ook op iemand wachtten. Ik vroeg me af of iemand mij zag en dacht dat ik verdwaald was. De minuten voelden heel lang. Het was alsof de tijd expres langzamer ging. Ik keek steeds naar de klok aan de muur. Elke keer hoopte ik dat ik me vergiste. Dat er nog niet zoveel tijd voorbij was. Maar de klok toonde de waarheid. Een uur was al voorbij. Mijn hart sloeg snel en onrustig. Ik voelde iets kouds in mijn borst. Ik probeerde rustig te ademen, net als vroeger als ik nerveus was. Ik zei zacht tegen mezelf, Daniel komt zo terug. Hij moest alleen iets regelen. Misschien was er een probleem. Misschien moest hij wachten. Ik zocht elke uitleg die mij hoop gaf. Ik dacht aan ons gesprek van de ochtend, aan zijn glimlach, aan zijn woorden dat hij voor mij zorgt. Waarom zou hij liegen? Waarom zou hij mij hier laten? Terwijl ik daar zat, merkte ik hoe mijn lichaam reageerde. Mijn schouders waren gespannen. Mijn ogen zochten steeds. Ik voelde me erg moe. Zo moe alsof ik een lange reis had gemaakt, terwijl ik alleen maar zat. Na een tijdje begon ik zacht te spreken. Alleen voor mezelf. Ik zei zijn naam. Steeds weer. Daniel, Daniel. Ik dacht, misschien hoort hij mij. De geluiden om mij heen werden zachter. Even voelde ik mij helemaal alleen in deze grote hal. Toen merkte ik dat iemand naar mij keek. Een man in uniform stond niet ver weg. Hij keek me rustig aan. Zijn blik was ernstig maar vriendelijk. Hij liep langzaam naar mij toe. Hij wilde mij niet laten schrikken. Hij ging voor me staan en vroeg rustig of ik op iemand wachtte. Zijn stem haalde mij terug. Ik knikte. Ik zei dat ik op mijn zoon wacht. Hij wilde een rolstoel voor mij halen. We wilden naar Canada vliegen. Terwijl ik sprak, hoorde ik zelf hoe zwak mijn hoop klonk. De agent luisterde rustig. Hij onderbrak mij niet. Toen vroeg hij of ik een foto van mijn zoon had. Mijn handen trilden. Ik opende mijn tas. Ik haalde de foto eruit die ik altijd bij me draag.
Ik liet hem ook mijn ticket zien. Ik wilde laten zien dat er een plan was. Dat ik niet gek was. De agent knikte langzaam. Hij zei dat ik hier moest wachten. Hij zou binnen gaan kijken. Ik zei zacht bedankt. Toen hij wegliep, voelde ik mij iets rustiger, maar ook banger. Ik keek hem na. Net zoals ik eerder Daniel had nagekeken. Ik hoopte dat tenminste één van hen terugkwam. De minuten daarna waren de langste van mijn leven. Ik zat daar en probeerde aan iets anders te denken. Maar mijn gedachten draaiden in het rond. Toen de agent terugkwam, wist ik het meteen. Nog voor hij sprak. Zijn gezicht was ernstig. Zijn blik deed pijn. Hij ging langzaam naast mij zitten. Toen zei hij zacht dat het hem speet. Hij zei dat mijn zoon al in het vliegtuig was gestapt. Alleen. Het vliegtuig was vertrokken. Daniel had geen rolstoel meegenomen. Op dat moment voelde het alsof de grond onder mij verdween. Een moment kon ik niet bewegen. De woorden van de agent hingen in de lucht, maar ze bereikten mijn hoofd niet. Het was alsof de tijd stilstond. Mijn hart sloeg 1 keer hard. Toen voelde het even helemaal stil. Ik keek de agent aan en schudde langzaam mijn hoofd. Nee, fluisterde ik heel zacht. Het klonk bijna als een zucht. Dat is niet waar. Mijn zoon Daniel houdt van mij. Hij heeft gezegd dat hij mij meeneemt. Mijn stem klonk vreemd. Ze was zwak en onzeker. Maar ik klampte mij eraan vast. De agent keek me rustig aan. In zijn ogen was geen twijfel, alleen medeleven. Hij zei dat hij alles had gezien. Daniel had zijn paspoort laten zien. Hij was alleen in het vliegtuig gestapt. Toen hij dat zei, sprongen de tranen in mijn ogen. Ik wilde ze tegenhouden. Ik wilde sterk zijn. Maar het lukte niet. De tranen rolden gewoon over mijn gezicht. Heet en zonder einde. Er brak iets in mij. Niet luid, niet plotseling. Het brak langzaam. Als glas dat eerst kleine barsten krijgt en dan breekt. Ik begon te huilen. Eerst zacht, toen steeds harder. Ik kon niet meer stoppen. Mijn lichaam boog naar voren. Het voelde alsof mijn hart te zwaar was geworden. Die agent bleef naast mij zitten. Ik zag dat ook zijn ogen nat werden. Hij zei zacht dat sommige mensen hun hart vergeten. Die woorden raakten mij diep. Ze waren eenvoudig, maar ze zeiden alles. Ik fluisterde mijn naam. Het was alsof ik mezelf eraan moest herinneren. Mijn naam is Anna de Boer. De agent stelde zich ook voor. Hij zei dat hij Robert de Vries heet. Hij is hier agent. Zijn stem was rustig en vriendelijk. Hij zei dat ik hem aan zijn moeder doe denken. Zij is 5 jaar geleden overleden. Als hij naar mij kijkt, denkt hij aan haar. Zijn woorden raakten mij, ook al kon ik amper helder denken. Toen zei hij dat ik hier niet kon blijven. Ik zou ziek worden. Hij vroeg mij om met hem mee te gaan, naar zijn huis. Zijn vrouw is vriendelijk. Ze zou voor mij koken. Ik schudde mijn hoofd. Ik zei dat ik hem geen moeite wilde bezorgen. Ik voelde me klein en niet op mijn plaats, alsof ik nergens recht op had. Robert glimlachte zacht. Hij zei dat het geen moeite was. Het was liefde. Hij zei dat ik voor hem als een zegen was. Die woorden waren vreemd voor mij, maar ze gaven mij een beetje houvast. Robert pakte zijn telefoon en belde zijn vrouw. Hij legde rustig uit dat hij een oude vrouw op Schiphol had gevonden, helemaal alleen, achtergelaten door haar zoon. Hij vroeg of ik bij hen kon blijven. Ik hoorde Olivia's stem aan de telefoon. Ze klonk vriendelijk. Ze aarzelde niet. Ze zei ja, ik moest komen. Die nacht bleef ik in Roberts huis. Olivia bracht me eten. Ze zette het voorzichtig voor me neer.
Het was alsof ze bang was om mij te laten schrikken. Ze sprak met mij als een dochter, met respect en warmte. In de vreemde kamer ging ik op het bed zitten. Toen liet ik alles los. Ik huilde om Daniel. Ik huilde om mijn huis. Ik huilde om mijn oude leven. Maar diep in mij voelde ik ook iets anders. Deze mensen kenden mij niet. Toch gaven ze me wat ik het meest nodig had: menselijkheid. De dagen daarna gingen heel langzaam voorbij. Het was alsof ze expres extra tijd namen. Ik bleef bij Robert en Olivia. Alles was nieuw voor mij, maar ik voelde me daar niet verloren. Het huis was anders dan mijn huis in Amsterdam. Het was moderner en lichter. Toch was het rustig. 's Ochtends hoorde ik geluiden uit de keuken. Ik hoorde Olivia's stappen. Ik hoorde servies. Die gewone geluiden gaven me een goed gevoel. Dat had ik lang niet meer gevoeld. Robert zorgde voor alles. Hij sprak er niet veel over. Hij bracht me naar de dokter. Hij zat naast mij in de wachtkamer. Hij vroeg of ik moe was. Hij kocht mij medicijnen. Hij zette ze netjes op tafel. Voor hem was dat heel normaal. Zijn zorg maakte me soms verdrietig. Ze kwam van iemand die mij niet schuldig was. Olivia was heel respectvol tegen me. Ze vroeg naar mijn leven. Ze luisterde naar me. Ze drong niet aan. Soms zaten we gewoon naast elkaar. We zeiden niets. En dat was goed. Ze sprak met mij als een dochter. Niet luid, niet te vriendelijk, maar eerlijk. Hun huis werd langzaam ook mijn huis. Ik begon kleine dingen te doen. Ik hielp in de keuken. Ik vouwde was op. Ik zat in de tuin. Ik voelde de zon op mijn gezicht. In die momenten dacht ik minder aan Schiphol. Ik dacht minder aan de pijn. Maar 's nachts kwam alles terug. Dan lag ik wakker in bed. Ik dacht aan Daniel. Ik vroeg me af of hij aan mij dacht. Of hij ooit spijt zou krijgen van wat hij had gedaan. Ondanks alles kon ik hem niet haten. Ondanks alles hield ik nog van hem. Ik bad voor hem. Elke dag. Ik bad voor zijn ziel. Ik bad voor zijn kinderen die hij achterliet. Ik bad voor Sarah. Misschien wist ze niet wat er gebeurd was. Ik bad ook voor mezelf. Ik wilde niet verbitterd worden. De tijd bij Robert en Olivia veranderde mij. Ik merkte dat liefde niet luid hoeft te zijn. Liefde toont zich in kleine dingen, in een kopje thee, in een deken die iemand over je schouders legt. Deze mensen waren vreemden. Toch gaven ze mij meer nabijheid dan ik in jaren had gevoeld. Soms zat ik in de woonkamer en keek naar Robert. Hij las of telefoneerde. Toen dacht ik aan zijn woorden. Hij had gezegd dat ik hem aan zijn moeder doe denken. Misschien was dat geen toeval. Misschien heeft het leven ons met een reden samengebracht. Ik begon te begrijpen dat familie niet alleen bloed is. Familie kan ontstaan waar iemand blijft. Waar iemand niet weggaat als het moeilijk wordt. En terwijl de dagen voorbij gingen, werd mijn hart langzaam rustiger. Het was niet meer zoals vroeger. Maar het deed niet meer zo'n pijn als in het begin. Op een ochtend begon de dag rustig. Zacht licht viel door de ramen. Ik merkte dat Robert anders was dan normaal. Hij was stil. Hij leek nadenkend. Toen ging zijn telefoon. Ik zag hoe zijn gezicht veranderde. Hij liep naar een andere kamer en sloot de deur. Ik hoorde zijn stem, maar heel zacht. Ik kon de woorden niet verstaan. Toch voelde ik dat het iets belangrijks was. Toen Robert later terugkwam, glimlachte hij naar mij. Hij zei dat alles goed was. Ik geloofde hem, zoals ik vroeger mijn zoon geloofde. Maar in zijn ogen zag ik pijn. Ik begreep hem niet. Wat ik niet wist, was dit. Het vliegtuig waarin Daniel vloog,
was neergestort. Er waren geen overlevenden. Daniel was dood, maar Robert vertelde het mij niet. Hij wist dat ik mijn zoon nog steeds lief had, ondanks alles. Zelfs na wat Daniel mij had aangedaan, bad ik nog voor hem. In mijn hart bleef hoop. Ik hoopte dat hij op een dag terugkwam. Ik hoopte dat alles alleen een nare droom was. De dagen gingen rustig voorbij, één na de ander. Ik bleef bij Robert en Olivia. Hun huis werd mijn thuis. Hun gewoontes werden deel van mijn leven. Robert behandelde mij als zijn moeder. Olivia gaf mij respect en waardigheid. Ik voelde mij niet langer een last. Ik voelde me nodig. Ik voelde me gezien. Vaak zat ik stil en bad. Ik bad voor Daniels ziel. Ik wist niet dat hij al weg was. Ik bad voor zijn kinderen. Ik bad voor hun toekomst. Ik wilde dat zij liefde vonden. Ik bad ook dat geen moeder ooit voelt wat ik op Schiphol voelde. Op een dag vroeg Robert of ik soms aan mijn oude huis denk. Of ik terug wil gaan. Ik keek hem aan. Op dat moment besefte ik hoezeer mijn leven was veranderd. Ik zei dat ik dat huis heb verloren. Maar ik zei ook dat ik hier een nieuw thuis heb gevonden. Toen ik dat zei, voelde het goed. Daniel was weg. Maar ik had een zoon gevonden die bleef. Niet door geboorte, maar door medeleven. In mijn hart was nog verdriet. Maar het stond niet meer alleen. Er was ook dankbaarheid. En zo leefde ik verder. Niet zoals ik het gepland had. Maar met het besef dat liefde soms verschijnt waar je haar het minst verwacht.